De overheid die werkt ook niet altijd mee om eens projecten te realiseren van onderop. En daarom doen we het zo, mierskip-energie. Energie met draagvlak. De energietransitie heeft in Friesland een valse start maken. Op dit moment is mijn voorstel geen draagvlak. Wat ik nog straks zie mijn vrouw zeggen, mijn ben maar net met het kapskorken te komen, want hij is voor wie moen en had zijn lelijk ding in de tuin staan. Het is net goed wat je gebeurt. In de protte mierskippen is toch de dreigende komst van grote windparken onrust en vooral wantrouwen ontstaan. Onderwielen zwaait er ook een orenwind door Friesland. Er binnen de oren jaren verspreid over de hele provincie nogal wat energiecoöperaties oprichten. Vooral dat eerlijk delen en die coöperaties. In Vroekreft volgen wij 12 van deze burgerinitiatieven van dichterbij in haar ambitie om een energie-neutrale mierskip te worden. In het terpdorpje Pejem is een breed opzette dorpscoöperatie oprichten, waar onder oren een eetgroep voor ouderen en een dorpsteun. Maar het dorp heeft ook nog heel te krijgen met een beladen skiernis wat wie moet nog belangrijk. Trienergie is de naam van een geerwerkingsverbond van een stikmonnig dorp uit de Trienvoorden. Een groot gebied, met een lietse, maar ambitieuze energiecoöperatie. Deze wordt ongeveerd door een groep enthousiaste en belutse loekers van elkaar. Ik ben krap om 6 jaar ben ik opgehouden om kei te melken. En ik ben opgehouden omdat wij geen opvolger hadden. En dan denk je van nou, ik ga nu nog een leeftijd dat er nieuwe dingen voorbij komen kennen. Nou, dit is een van die nieuwe dingen. Maar het zeer heeft Sieberend al gebeld. Ik zou het wel mooi vinden als die stickers straks in Giekerk zijn. Dus ik weet niet of... Ik ben daar eigenlijk toevallig daarin rekken. Toch de meesten die melk van de noodenergie voor mij ben ik enthousiast worden. En net eerst mij de drive van, oh ja, ik wil zo graag wat doen op het gebied van green en energietransitie. Maar nou ja, er moest toch een van dwarsbelang daarbij en ik hield die, dus zo ben ik daarin roepen. Een van de eerste projecten van de energiecoöperatie is geerwerkingsziekje met de lokale ondernemers voor huisisolatie. Dit is de eentje die moet getekend worden. Tweede die moet getekend worden. Nou, op een succesvolle isolatie en warmte van Trientje. Ja, veel hetzelfde. Ja. Ik hoop dat je veel opdrachten krijgt. Ja, we gaan eraan trekken. Oké. Ja, hetzelfde. Bedankt. Joet. In het rand van Dwarsemhiet had ik Friesland van Den Haag opdracht gekregen om een deal van de landelijke windenergie te realiseren. Om net de hele provincie met windmolen vol te bouwen, wil Friesland nog zo'n 80 windmolen del zetten onder IJsselmar bij de kop van de afsluitdijk, 40 moenen in de Trijenhoek, Haas, Bolzert, Makkum en nog eens 20 windturbines. Dit nijs slaagt in als een bom. Pejem maakt het kennis met de huddekant van het nationale energiebeleid. Door de hichte van de plande molens, maar ook door het grote aantal projectontwikkelaars op zoek naar groenposities, groeit het wantrouwen en neemt de onrust toe. Met de urgentie dat hij per omgaande moet accorderen. Pejem Johan Schroer vindt de oplossing van dit wantrouwen. Een coöperatieve dorpsmoene. Hij zucht vooral sociale winst. Ja, maar als er geen kaas is, dan pakken we de Edammers van Algerije. Nou ja, dat is een groot verschil wat de grote parken hebben. Wat ik bij sommige wienboeren het geval is, ja, dat het puur business is. En me, mijzelf en I. En de rest zie ik het maar uit. In Friesland kregen omwenners de mogelijkheid om vooral in te spreken bij wienmoenenprojecten. Hoeveel wil men delen met de omgeving? Dat is even een concrete vraag. Dan schiet ik er niks meer mee op. Waarom zal ik dat dan doen? Nou, misschien hebben we dat nog wel veel liever, maar dat is een juiste vraag. Wilt u delen of wilt u niet delen? Dat is even de kwestie. Is de kop van de mensen die dan de grond bezitten of is de kop van ons allemaal?
En kunnen een aantal dan gaat het alleen nog maar weer over dat geld. En net over een betere wereld, over een kinderenwereld. Een handige plek. Dwarpen die komen bij plan wat van onderhoud opgebouwd is. He, dat is ik geen persoonlijk gewin. Dat is, ten eerste, het is elke vrijwilligerswerk. Maar dat is juist ik dat wat ik in die coöperatie vloeien zo, dat is bestemd voor het dorp en net voor je persoonlijk. Wij kennen allemaal van ongeveer een jaar geleden deze folder. Pingem in opstand. Ik ben misschien wel de grootste naïveling van het dorp. Want ik dacht dat die grote windmolenparken dat allemaal van de baan was. Maar niets blijkt minder waar. Goed, in die ontwikkeling van die windmolens geven ze ook de dorpen de kans om zelf met een molen te komen. Ik denk dat die coöperatie een chronisch gebrek aan geld gaat krijgen. En toen dat moment voorbij kwam dat die molen aangevraagd kon worden, toen dacht ik van, hé, hier is 1 en 1, 3. Dus daarom hebben wij hem onder de naam van een coöperatie hebben we hem dus ingediend. Met de aanvraag van 1 molen zorg jij dat wij die 200 molens krijgen. Dat heb je ermee bereikt. Als het al zo is, dan denk ik dat we heel snel uit die molen stappen. Maar wat denk jij dat die dorpsmolen, waarvoor ze daar steeds over voor promoten. Als jij een dorpsmolen neemt, krijg je de rest van het plan erbij. Daar zijn ze voor bedoeld, als lolletje. Nee. En niks meer en niks anders. Versus 10, 20 hele grote molens rond Pingem kiezen wij voor 1 klein molentje, waarvan 100% van de revenue naar het dorp gaat. En niet van heel veel grote molens die naar de revenue gaan van grote bedrijven en grondeigenaren. Dat helaas niet. En daarom is het ook zo belangrijk dat jullie lid worden, is dat je dan ook mee besluit over wat je met de molen doet en wat je met de opbrengsten doet. U mag het straks bepalen. De discussie om windmolen, dat brengt meestal, dus de dreiging, crisis brengt meestal bij elkaar. Maar in PM had dat een ooreffect gehad dat wij op een andere manier met elkaar in gesprek gingen. En dat resulteert in van hoe gaan wij om met andere mensen, hoe gaan wij om met de squallen. We zijn met ons eigen eten bezig, we aan die coöperatieve tuin, dat een heel soort mensen werkje. Dus het is juist een mentaliteitsomslag in zo'n dorp, wat de mensen dus dichter bij elkaar brengt. Nou, dat is winst. Dat is winst die kerst net uitdrukken in yield of iets dergelijks. Dat is sociale winst. Wat bijdraagt aan die leefbaarheid waar we het steeds over hebben. Een van de dingen waar een groeiende groep zich bewust van wordt, is dat idee van individuele zelfontwikkeling als ultiem doel, dat helemaal los kon staan van een samenleving waar het juist gaat om het gezamenlijke en het verenigen van dingen en er samen proberen uit te komen. Ja, dat is een van de grote transities die dus op individueel niveau in mensen plaatsvindt. Dat denken verandert en komt er dus ook weer een nieuwe vraag naar, dat nieuwe samen. Dat moeten we niet doen op die manier dat dogmatisch vanuit, zoals dat vroeger gebeurde in de verzuiling, dat van bovenaf werd gezegd, jij hoort hierbij of dat. Maar we moeten eigenlijk vanuit onszelf een nieuwe samenleving vormgeven. Dus vanuit individuele kwaliteit de verbinding weer zoeken met de ander. Trinergie maakt het herop voor de eerste echte ledengeerkomsten. Na een lange periode van zorgvuldige tarriering. Nou, het is net zo warm. Ja. Het is net zo warm. Maar tegen welkom op je eerste algemene ledenvergadering. Het waar zit wat betreft de energie voor mij, want de zonnepanelen ben er bij blij mee. Ik denk dat het misschien u hier in de opkomst net mij weer wat dat betreft, want ik denk dat er meestal in november de officiële start horen en wie eigenlijk uw doelstelling om in het eerste jaar 100 leden te krijgen. Nou, die doelstelling gaan we net halen. De praktijk is dat mensen net zo makkelijk oersluiten. Maar wij hopen op termijn dat die klanten, dat het zo hier komt dat wij als het ware als Trinergie zelf die energie leveren aan die klanten. Dus dat wij zelfvoorzienend worden. Wat vind je van de ideeën die wij hebben om met deze ontwikkeling te gaan? Nou, dit is toch helemaal geweldig. Dank u wel. Bij hem is het plan voor een coöperatieve dorpstuin komen. Bedoeld als eerste stap naar een eigen etersvoorziening. Ik wil niet fysiek in de tuin iets doen, maar ik wil toch wel iets met de tuin doen. Die het misschien heel leuk vinden om juist recepten te zoeken. Dat we eigenlijk een soort
kookboek Pinjum opzetten. En de eetclub kan er ook gebruik van maken. Het Pinjum eten. Ja, de grootste investering, of tenminste hangt vanaf wat je kunt krijgen, is denk ik toch het hekwerk nog. Hij is nu bezig met de subsidieaanvraag dit weekend. Dan kan dan die opzet, die begroting erbij. En die gaat dan richting stimuleringsfondsen voor dorpstuinen in Friesland of gemeente of zo. Dus dan heb je gewoon zeg maar een infrastructuurtje die al betaald is. Snap je? En dat zou vrij snel kunnen volgens hem. Dus we moeten vandaag even uit te komen van een reëel bedrag. Ja. Via subsidie, ik heb daar toch echt iets op tegen hoor. Dus? Alles wat ondernomen wordt moet weer gesubsidieerd worden. Ja. Kan dat nou niet op eigen kracht, dat meen ik echt hoor. Maar dat potje is er. Het is onze tuin en het is een dorpsgebeuren en daar heeft de Bolsward, belastingbetaler gewoon geen last van te hebben. Als wij daar nou eenmalig gebruik van maken om te starten. Ja. Maar die wordt ook betaald door de overheid, hè? Dus dat weet je toch niet. Maar dat maakt toch verder. Dat kunnen we helemaal uitgaan. Als we gewoon even praktisch kijken, het eerste wat er moet gebeuren is dat er een hekwerk moet komen. En dat moet gewoon linksom of rechtsom er komen. Kunnen we het nog ergens gesponsord krijgen, is meegenomen en anders moet er gewoon geld komen. Ja. Precies, er moet gewoon binnen 2 weken een hek staan. Ja. Want anders, de tijd komt eraan. Hè? Als je kijkt naar de beweging in Friesland, maar dat is volgens mij in heel Nederland, ik denk in Europa en zelfs de wereld aan de orde, dan zie je dat we geen vertrouwen meer hebben in ideeën die we eerder altijd gebruikten. We hebben juist een periode net achter de rug waarbij één onderdeel, het liberale denken, werd uitgelegd alsof het het sociale was. Hè? Dus het economische van de samenleving werd op een liberale manier ingevuld. Nou, dan krijg je verschrikkelijk scheef gegroeide... Dan krijg je een kapitalistisch marktdenken, dan krijg je een neoliberaal gedachtegoed. En dat zie je dat heel veel problemen veroorzaakt, omdat het compleet uit balans is. En dan krijg je een vernieuwingsslag, dan krijg je ook ideologische vernieuwing. Dus er komen nieuwe ideeën. Een van die ideeën is circulaire economie, in plaats van lineaire economie. Nou, als je dat idee verandert, dat betekent zoveel op de grond. Dat betekent zoveel in de organisatie van mensen. Dat betekent zoveel in hoe je praktisch dingen realiseert. Dus die ideologische vernieuwing die eraan komt, dat veroorzaakt eigenlijk alles wat je ziet. Ook een aantal volgers, mensen die net zijn begonnen met het idee om energie-neutraliteit na te streven. Maar er zitten hier ook dorpen bij die daar al heel ver in zijn. In ieder geval in het denken of in de plannenmakerijen. Dus er zit van alles wat zit hier in de touringcar. Interessant is dat zij ook gaan vertellen hoe ze dat soort dingen hebben gerealiseerd. Dus wat zijn de processen geweest, hoe hebben ze de mensen erachter gekregen. Daar kunnen we ook vragen over stellen. Een voorbeeld van promotiemateriaal. Op excursie in Duitsland dacht blijken dat Nederlandse coöperaties een ongelijke strijd leveren, vergeleken met andere landen. Een paar centen maakt het een vraat van verschil. Ja, maar zeg maar hier in Duitsland betalen ze 6 cent extra voor die duurzame subsidie. In Ierland hebben ze ook een veel hoger tarief. Ja. Nou, en daar gaat de groei dus heel erg snel. Ja. En bij ons in Nederland blijft het achter. Ja. En dan zijn dat inderdaad fracties dat je zegt van goh, moet je daar nou je lokale energie voor laten schieten? Ja. Maar dat blijkt dus voor veel mensen wel een overweging te zijn om dan maar met de grote jongens in zee te gaan. Wat Jets en ik een beetje het gevoel is dat het al een toer is om de klanten te krijgen van de NLD, die het een redelijke prijs had. Ja. Wat het nog wel moeilijk is van nou, dan betaal je 2-3 cent extra, dan wordt het nog voller moeilijker. Er is natuurlijk wel verschil tussen, ik wil alleen nog maar de goedkoopste stroom, als ik wil lokaal en ik wil green, maar dan wel voor een redelijke prijs. Ja. Ik vind mijn inbreng met dat meten ook wel sterk. Deze moet er eerst even in. Ja, jij bent meer voor de schuine palen, ja? Gaat hij nadenken? Impliceer je nou dat hij een schuinsmarcheerder is? Nee, absoluut niet. Daar heb je geen tijd voor. Wij willen voor de looppaden willen wij graag houtsnippers hebben. Ja. En die worden door ons... hebben we aan Kieftenburg gevraagd of die zo vriendelijk zou willen zijn om dat te sponsoren. Hij is zelf zo ver gegaan, hij komt het zelf brengen met de vrachtwagen.
En dan komt er min nijs uitljouwt. Onder druk van verkiezings en de grote wiesttoons in wienparken kiest de provincie ervoor alle nieuwe wienmoen in de islamat te zetten. Plus in je park op de kop afsluiting. Tegelijk wordt besloten dat er geen plak meer is voor dorpsmoen. Voor PM is dit extra zoer. Wel een groot commercieel wienpark voor het door en geen eigen dorpsmoenen. Maar dan denk ik van overheid van jou nou ik de romte, dat ik die dingen eens een keer lukken. Want we hebben natuurlijk wel resultaat nodig op gezette tijden. Want dan komt ze in de Murarena, ja dan verliest de burger op een nij, zo haast zeggen, het vertrouwen in die overheid. Dus daar waar de gemeenschap zei van oké, jou is die verantwoordelijkheid maar, jou is ik dan de romte om het uit te vieren. En dwarsmoenen, ja, dat leidt toch wat oors in de discussie van projectontwikkelaars. Dus ik dacht van nou, daar zal vast nog wat rond te voorkomen. Maar daar is toch, ja, een aantal partijen hadden er toch concessies in die zodat het niks wordt. Nee. Waar we over na zouden kunnen denken wat echt heel goed zou zijn voor de hele transitie in Friesland. Om die snelheid erin te houden, om de vaart erin te houden, om ervoor te zorgen dat die echt gerealiseerd wordt. We zijn afhankelijk van enkelingen die nu al dwars door die hele transitie heen kijken. En daar moet je eigenlijk een jachtverbod op zetten. Dat zijn hazen die in tegenstelling tot die bestuurders, die eigenlijk een schildpadje hebben, degelijk, stevig. Maar die hazen die gaan vlot, die hebben een andere snelheid nodig om mensen aan zich te binden enzovoort. En het lijkt erop alsof ze gauw weer er eentje zien lopen. Dan trekken we de wapens, de karabijnen en dan schieten we die hazen van het veld af. Vanuit besturen zouden het lef moeten hebben om te zeggen, ja, wij beschermen dus initiatiefnemers. Ternate is het enige dorp in Noord-Friesland die geen krimp heeft. En vanaf het moment dat wij begonnen zijn. Of het daarvan komt is niet te bewijzen, maar voor mij staat het wel vast. Ik vind het knap dat je het zo lang met zoveel teamwerking uithouden. Want vrijwilligers heb je ook wanneer die resultaten. Ik ben nu een jaar of 12 in Friesland. En ik ben hier helemaal kapot van de manier waarop dorpen dingen samen doen. Wat je nu Minskip noemen, dat is iets wat in het Westen vrijwel onbekend is. Deze projecten zijn veel betere projecten. De winst gaat terug in het dorp. Het zijn veel betere projecten dan de grote projectontwikkelaars. En wij betalen met z'n allen belasting voor die 23 miljard. Dus wij betalen met z'n allen, gooien we het geld in de pot. En is dat democratisch dat dat geld dan naar de grote projectontwikkelaars gaan die daar met de winst vandoor gaan? In Den Haag hebben ze ook een opdracht. Ja, maar die nog niet zo makkelijk. Ja, maar daar kijken ze alleen van wat kunnen we. Wanneer rendeert ons geld het meeste? En dat is momenteel in die windparken en andere grote projecten. Er wordt wel eens hoe schreeuwen dat Sint-Wurg alles te volle economiseerd wordt. Maar ik geloof dat ik wel. Je moet net alles vertalen in cijfers en in yield om het zo uit te drukken. Eigenlijk met z'n tweeën zijn we nog maar over. En ik hoop ook dat we steeds meer mensen bereid krijgen om gewoon mee te helpen. Er zijn eigenlijk te weinig, we hebben te weinig mensen. Maar ja, het eerste jaar is altijd moeilijk, alle begin is moeilijk. Dus, zie je het zo? Ja. Ik geloof absoluut dat meer mensen hierop afkomen die dit leuk vinden. En anders maar niet. Maakt me ook niet zoveel uit. Ik ga lekker mijn gang, ik vind het leuk, ik vind het ontspannend. En ik hou bij wat ik bij kan houden. En voor de rest, laat maar groeien en bloeien. Het is een beetje een rotwerkje om ze... Maar het is gewoon verrukkelijk. Maar hoezo is het een rotwerkje? Ja, ik heb soms ook wel eens zin om zaterdag om even niks te doen. En nu voel ik me af en toe verplicht om de tuin op te gaan. En dan heb ik wel zoiets van, ook voor mij is het vrijwilligerswerk. Oké, en de rest niet? Nee. Oké. Dus vader wist even 2 draaien in de week wist voor, dan is de vergadering. En dan denk je van ja, van wie doe ik dit eigenlijk? Want soms dan krijg ik een commentaar van ja, nou wil ik in Wien wonen en ik net hier en ik net een liedje. En als een idee haast om te isoleren, dan zeg ik van ja, nou isoleren is maar bij diezelf. En dan denk je op een gegeven moment wel van ja, voor wie doe ik dit eigenlijk? Het resultaat is wel heel erg nobel. Is het niet zo dat eigenlijk verreweg de grootste groep in onze samenleving helemaal niet bijdraagt aan
het vernieuwen van onze samenleving. Die genieten eigenlijk van wat er nu is. Soms zien ze helemaal niet dat het anders zou moeten. Soms vinden ze het niet belangrijk genoeg. Maar die doen niet zoveel. En zolang je hun wel in het zadel houdt als degene die bepalen wat er gebeurt... Hè, het hele platgeslagen democratische idee... Hè, dat de meerderheid, wel een beetje rekening houden met de minderheid... maar dat de meerderheid iets zo... Ja, dan komt het dus nooit van de grond. Als een ondernemer dat zou doen met zijn medewerkers... of een organisatie dat zou doen op die manier... nou, dan ga je kapot. Oog hebben voor enkelingen. En die koppelen aan goede idealen... is veel beter... of is net zo belangrijk, dat is leiderschap... als het draagvlak wat je krijgt van een hele grote groep mensen... die eigenlijk niet actief betrokken is bij de vernieuwing. Misschien nog wel belangrijker wat je daarvoor dan ook gaat doen. En dat betekent dus zoveel zonnepanelen neerleggen, zoveel windmolens neerzetten, zoveel huizen isoleren. Die daden moeten dan volgen op die begroting. Dat er een maximum komt aan wat je aan het milieu mag vervuilen. En dat betekent dat je kabinet dwingt om keuzes te maken. Als er een regeling in Nederland is die het mogelijk maakt om te investeren in grote zinnenvelden en de subsidie is al op waar het een coöperatie ooit om een bar komt, ja, dan is dat natuurlijk net leuk. Maar het is net zo dat we daarmee bij de pakkengeld zitten hier, hè, bij in de trot. Als er een jonge tussenkomst, dan kunnen we er nog eten bij. En dat straks. Nee. Hoi. En dan denk je van nou, ik ren ik zien een morgen, waar is vervolgens een oreningang waar toch ik weer verder kan op dat paard wat we volgen willen. Dat vind ik het leuke. Maar dat budget praten en nog eens praten met burgers en bestuurders. Dat perspectief biedt in de gearwerking tussen Jem en Uus. Als je wil dat enorme potentieel wat wij in deze provincie hebben... goede mensen die echt dingen voor elkaar krijgen... als je die aan de praat wil krijgen... als je wil dat zij stappen gaan zetten, dat ze echt gaan lopen... dan moet je een ander instrumentarium voor ze gaan neerzetten. En dat is de grote vraag die volgens mij voor ligt. Beleidsmatig, bestuurlijk, maar ook in de cultuur van mensen... in het denken van mensen. Als jij eindeloos die initiatiefnemer blijft afschieten... omdat hij nog geen 100 medestanders heeft, omdat hij net is begonnen... dan heb je niet begrepen hoe het werkt. En volgens mij moeten we toe naar een andere manier van denken... over hoe initiatiefnemers uit de verf kunnen komen... daar een geweldig instrumentarium voor neerzetten. En dan gaan die misschien 50.000 Friezen die het echt zouden kunnen... die gaan lopen. De vorige storm van Wimon, dat we in hele heftige discussies in de verschillende gemeentehuizen, net alleen nog hier in Wietmarsen, maar op een Hultse de horen plakken, komt dat er heel heftig aan toe. En ja, dat doet een gemeenschap uiteindelijk net goed. Nou ja, zo'n boer had een groot dak, dus daar kennen ze zoals zonnepanelen op. Dus als we elkaar daarin vinden kennen, dan kun je echt een situatie krijgen waar iedereen achter staat. Ja, of een grootste gedeelte van de bevolking en de boeren die daar beter van worden. Ik wist al hoe het eruit ziet, maar dit vind ik helemaal mooi. Mooi zijn nou? Ja, zeker. Ja, heel helder. Nou, meerskip en energie. Nou, wat wil je nog meer? Misschien dat ik mijn auto ga kennen. We beginnen even door die zonnepanelen, hè? Ik ben er wel even mee bezig geweest om bijvoorbeeld een gedeelte op het oosten te lezen. Ja. Dus als er maar eens de zin op komt, Ja. starten die panelen iets verder op. En haast langer in de jona haast die de westkant door. Dat is nog wel interessant om even van Pingem te zien dan. Tenminste, als die oppervlakte overblijft. Als er rond de oer is nog op oren daken, misschien wel qua minder rendement, maar beter iets dan niets. Ik moet als grutverbroeker net salderen. Dus Nee. dat hield het net op. Wat wij wel solderen mee, hebben we daar nog iets mee? Dat weet ik niet. Dan hebben we eens even de zien, hè? Ja. Hoe we bij elkaar komen kennen. Ja. Dat we er al een wat aan hebben. Ik had van de morgen al verteld dat wij een soort officieel moment nog gaan zoeken. En dat doen we nu met het ondertekenen van het contract. En dat contract dat jouwt dan aan dat wij een deel van uw inkomsten
trostluizen naar deze verenigingen, waarbij het zij steeds maar meer geld om de leefbaarheid in het woorden op niveau te houden. Wil je mij wel erop raden, ja? Dank u wel. En dan, Omdat we met z'n allen in dit gebied wonen, maar we met z'n allen terug in het doorkennen. Ja. En dat is naar een eerlijke verdeling van lusten en lasten komt. Dan is het mooi dat je die dak vollijst. Dan is het sympathiek. Dat is bijvoorbeeld zei van, ja, er is al wel rond maar het had wel minder rendement. Maar dat is misschien een optie, daar worden we naar zien. Dat die opening er is. Dat is al mooi dat die dialoog er is. Ja. We hebben in het dorp een paar hulp om te denken moeten dat we die zinstellingen, dat we die dus vol mogelijk goed hebben. Want dan werken we met elkaar in plaats van... Haast echt iedereen nodig. En we moeten heel erg voorkomen dat we uitspelen worden als bevolking zien wijnexploitanten. Daarom willen wij hier in Pijm heel graag die monen hebben. En dat dan op zo'n moment even net terug gaat, dan is dat even sneu. Maar dat is voor in Pijm net het zijn dat we ermee ophouden. Dan volhouden we nog volle meer in dat wat we uiteindelijk willen. En dat die zelfredzaamheid bij waarom komt. Dat is voor mij ook heel persoonlijk, maar alsjeblieft, heb oog voor dat als wij met elkaar door moeten in deze wereld, wij niet door kunnen gaan op de manier zoals we dat nu doen. En dat we dus moeten veranderen. En dan is de volgende vraag, hoe werkt eigenlijk verandering? En dan komt mijn pleidooi voor die initiatiefnemer, voor die enkeling. En als die goed in elkaar steekt, want dan wordt het heel persoonlijk. Initiatiefnemen gaat over mensen. Instituties gaat over organisatie of ideaal. Anders kun je geen hand geven. Maar initiatiefnemers zijn gewoon echt mensen. En als die niet deugen, komt het niet uit de verf. Maar deugen ze, dan moeten ze een kans krijgen. En dat is iets wat we met elkaar, die gelegenheid moeten we gaan bieden. En hoe langer we dat op slot houden, hoe langer die transitie duurt en hoe langer we in die situatie blijven van onduidelijkheid, nog hangend op de oude ideeën die eigenlijk de wereld stuk maken en die nieuwe ideeën er niet echt naar binnen krijgen. Dus hoe eerder we dat in de gaten hebben, hoe vlotter de boel gaat. En je zegt eigenlijk tegen die enkelingen die het zien, geweldig, ja dat kan man, zet hem op. Kosten die dingen hè, thuis? Nee, nemen een bakje. Ah, één bakje. Nou, maar die betalen we eerlijk hè. Ja, absoluut. Ik had een rolbak. Als je voelt helemaal geen kool nog. Oh, Jappie, wil je nog een keer zeizen? Ja hoor.